OIB, Opleidingsinstituut, bestaat nu 6,5 jaar. Sorry. En wij bieden opleidingen op hoger niveau, deeltijdopleidingen. Dus hbo-opleidingen en opleidingen op mbo 4 niveau. Waarom? Omdat ik gemerkt heb toen ik hier begon, toen ik hier kwam wonen, 9,5 jaar geleden, dat er eigenlijk voor de volwassenen verder geen onderwijs was op Bonaire. Dus, en ik heb een opleidingsinstituut in Nederland gehad, allemaal juridisch, maar ook op hbo-niveau. Dus ik dacht, ja, ik ga toch eens kijken of ik wat kan betekenen voor de mensen op Bonaire. Die hebben om welke kans, om welk idee dan ook, of wat er ook met ze gebeurd is, nooit een kans gekregen om hoger op te komen. En dat is mijn missie. Dus vandaar dat ik dit opleidingsinstituut ben begonnen. En hoe is het interesse aan de bevolking? De interesse is heel goed. Anders zou ik ook niet al 6,5 jaar bestaan. We hebben dus verschillende soorten opleidingen. We hebben middelmanagement op hbo-niveau, projectmanagement hbo-niveau, marketingmanagement, human resource management, legal. Ik kom zelf uit de advocatuur, dus dat is mijn kindje. Dat heb ik ooit ontwikkeld in Nederland. We doen financial, dus alles op hbo-niveau en mbo 4 niveau. Dus ook bijvoorbeeld heel veel mensen die in een groot bedrijf, ook bij OLB, werkzaam zijn al jaren, krijgen nu de kans om hoger op te komen. Want het is belangrijk voor Bonaire dat we op hbo-niveau gaan studeren. Is ook de vraag. Dus dat gebeurt vaak en ja, we hebben gewoon altijd heel veel mensen bij de opleiding. En stel je voor, wil iemand zich inschrijven, hoe kan hij als zij dat doen? Ja, nou, via onze Facebook-site ben ik eigenlijk, moet ik groot mee geworden met Facebook. Ik zet daar om de paar weken advertenties. Dan kan men zich hier inschrijven. Kan ook online via onze website. En dan komen ze hier om informatie. Ik probeer ook met studenten soms te praten van, maar waarom wil je dit? Waarom wil je deze kant op? Want je moet er wel iets aan hebben. Mensen komen hier ook wel eens binnen van, het lijkt me zo leuk. Ja, dan ga ik het niet doen. Dan ga ik niet met ze verder. Je moet iets gaan studeren waar je iets aan hebt. Dat je hogerop kunt komen, daar gaat het om. Dus dan schrijven ze zich in en dan gaan we, als we 8 studenten hebben, dan kan ik starten met een opleiding. En dan gaan we beginnen.